We hebben vorig jaar eigenlijk afscheid van twee kwam in Damwart. De bron en de fontein. En die hebben een heel soort historie natuurlijk. Dus dan de nieuwe squallen, de sprankeling, die moesten natuurlijk wel heel groot geven openen. En dat hebben we van de morgen die. Met 3 challenges. Die zijn gebaseerd op uw training. De band die moet meedoen op een eigen manier. Ze maken plezier hebben. En geerwerkje. En dat gaan ze dienen. Challenge 1 wie ze moesten een groepsfoto maken op eigen manier. Dus een bepaald thema moesten ze de groepsfoto deel zetten. De tweede challenge wie dat ze een squallenlied schreeuwen moesten. En opnemen. Dus dat gaan ze juist te dienen met uw muziekdocent Johan Posma. En Joert hadden we de Super Challenge. En toen moesten ze mij de hele squallen, want de challenges waren op groepsniveau en op squallenniveau, moesten ze een luchtfiguur maken. En uiteindelijk kwam het erop deel dat van bovenaf, had de band een papiertje boven de holder, dan dat er een figuur te zien was. En dat figuur dat weer een regenboog, een teken van hoop. En het werd samen, omdat wij nou together een squallen winnen. Reinoud Ritsma van het bandprogramma Check die de officiële opening. Samen met de oudste en de jongste leerling van de sprankeling. Ja, dat was heel leuk, heel druk en heel spannend. Maar hij had met zijn energie die hij er altijd bij hem had, de squallen openen. Met het trokknippen van lintje. En hij had met zijn drone het figuur even gefilmd van boven. En het was geweldig. Het was echt superleuk vanmorgen.